Annie. En waar is Annie nu? Triootje. Daar is ze! Wat je denk je doen? En dat is met een andere buurman. Ja? Ja, de Lucas Pieters. Oh, de wonen de Wiener. En wie dus de ziestrook van de Charlody. Ja? Die is al een goede politie geweest. Ik kon even kiezen weer aan de Thank you.
Boos hè? Ja, boos hè, joh.
Je hebt een middag in de haal. Zonder goeie Henry. Met muziek weer de allereerste Goed hè? Fantastisch dat je allemaal was, fantastisch dat het zo weer was. En we zien nog geen terug over een jaar min een week. Als ik goed heb gedaan. En reken er maar op, dan is het weer goed weer.